Verkiezingen in Zeeland lopen slecht af voor het CDA. Ik denk dat we toch min of meer afgerekend worden op het landelijke beleid. Maar er waren natuurlijk ook winnaars, dat zometeen en verder in deze uitzending. File rijden in de Wasstraat en de impact van een moord. Goedenavond. Lange gezichten bij het CDA, feest bij PvdA en GroenLinks en een voortzetting van de opmars van lokale partijen. Dat is kort samengevat de uitslag van de gemeenteraadsverkiezingen in Zeeland. Geen aardverschuivingen, maar hier en daar toch kans op een ander bestuur dan de afgelopen 4 jaar. Het enthousiasme voor het stemmen voor de gemeenteraden was minder dan 4 jaar geleden. Toen ging ruim 59% van de Zeeuwen stemmen. Dit jaar was het 54%. Van de landelijke partijen profiteerde de SGP daarvan. Het kreeg meer stemmen dan in 2018. En ook de opmars van de lokale partijen gaat door. In heel Zeeuws-Vlaanderen zijn die daar de grootste geworden. En ook op Schouwen, Noord-Beveland en in Vlissingen en Borselen werd een lokale partij de grootste. Waar in Veren de samenwerking van GroenLinks en PvdA de glans kwijtraakte met 2 zetels verlies, pakte die in Goes en vooral in Middelburg erg goed uit. Met 8 zetels steekt de partij daar boven alle andere partijen uit. Op samenwerking met de tweede partij, lokale partij Middelburg, werd gisteravond al voorgesorteerd. Wij staan open voor samenwerking met alle partijen. Dat kunt u in ons verkiezingsprogramma lezen. Maar zeker ook voor samenwerking met GroenLinks PvdA, zoals het zich hier de afgelopen periode heeft gepresenteerd. Ja. En ik denk ook, en daar hebben we de afgelopen tijd natuurlijk ook wel contact over gehad en elkaar ook soms in de raad over gevonden, dat we ook inhoudelijk best overeenkomsten hebben als het over cultuur, over armoedebeleid gaat. Dus ik denk dat we in ieder geval ook wel eens naar elkaar moeten kijken inderdaad of daar een goede samenwerking uit kan komen. Dus dat gaan we zeker bekijken inderdaad de komende tijd. Ja. De SP en het CDA kregen gevoelige klappen. De socialisten raakten Zeelandbreed de helft van hun zetels kwijt en de Christen-Democraten verloren er 7. De verklaring ligt niet in Zeeland, denken ze. Ik denk dat we toch min of meer afgerekend worden op het landelijke beleid. In veel gemeenten zijn er vandaag zogenoemde duidingsbijeenkomsten. Daar wordt gekeken naar de uitslagen en de betekenis ervan voor de winnaars en verliezers. In de studio politiek verslaggever Arjana Lafort. Arjana, in welke gemeente gaat het beleid nu mogelijk veranderen, denk jij? Nou, we zagen al dat in Goes en Middelburg dat GroenLinks, die partijencombinatie GroenLinks PvdA, het heel goed heeft gedaan. Zij mogen een college gaan vormen. Zij zijn als eerste aan zet. Dus ja, dat betekent dat in die steden een veel linkser beleid wellicht toch nu gaat volgen. Kijk je naar de gemeente Sluis, ook daar heeft die PvdA alleen, heeft het heel goed gedaan. Die hebben daar nu 3 zetels, dat lijkt heel weinig. Maar kijk je bijvoorbeeld naar een hete hangijzer daar, de toeristische verhuur van woningen in de kernen. Ja, nu met die winst van de Partij van de Arbeid is er dan misschien toch net weer een meerderheid om die toeristische verhuur in de dorpen toch net iets harder aan te gaan pakken. Ja, dan Forum voor Democratie deed in 4 gemeenten mee, won in alle 4 die gemeenten 1 zetel. Gaan zij een rol van betekenis spelen, denk je? Nou ja, als je 1 zetel in de raad hebt, en dat is natuurlijk geldt niet alleen voor Forum, maar ook voor andere partijen, ja, dan heb je natuurlijk qua machtsverhouding weinig in de melk te brokkelen. Maar toch, je hebt met die 1 zetel heb je toch een podium waarin je keer op keer natuurlijk de koers en de ideeën van je partij kunt uitdragen. Dankjewel, Arjana. Ja, en voor alle uitslagen en de precieze zetelverdeling per gemeente kunt u uiteraard terecht op onze website en in de app. De ramen, tuinstoelen, auto's, alles zat vanmorgen onder een vieze bruine stoflaag. Gisteren hing er een wolk met zand uit de Sahara boven ons land en toen ging het ook nog regenen. Was uw auto vanochtend ook zo vies na dat buitje vol met Sahara-zand? Nou, zoals u ziet zijn onze auto's erg vies. En ook bij de Wasstraat was het file rijden. Ik hoop dat ik er nog bij kan. Veel problemen mee, dus ik hoop dat ik het nou een beetje schoon krijg en dat het schoon blijft. Ja, dat gaan we halen. Ja, dat hebben we te danken aan de Sahara. Vies niet, want hij was net gewassen, maar ik kon niet meer door de ramen kijken van het woestijnstof. Als je auto weer blinkt na een wasbeurt, hoef je je voorlopig geen zorgen te maken. Inmiddels is het Sahara-zand weggewaaid richting Duitsland. De man die vorig jaar in Vlissingen door de politie in zijn been werd geschoten, moet 3 jaar de cel in als het aan het Openbaar Ministerie ligt. Hij wordt ervan verdacht een agent een groot mes op zijn keel te hebben gezet. Uit noodweer is toen gericht op hem geschoten.
De 33-jarige man raakte daarbij licht gewond. Er gingen destijds filmpjes van het incident rond op sociale media. Voetbaltrainer Rogier Veenstra gaat naar Excelsior in Rotterdam. Vanaf volgend seizoen is hij daar hoofdjeugdopleiding. Het is de eerste baan voor de uit Middelburg afkomstige Veenstra in het betaald voetbal als trainer, wel te verstaan. Want als voetballer was hij al prof, ook een seizoen bij Excelsior. Eerder trainde Veenstra Zeelandia Middelburg en Goes en momenteel ASWH, die in de tweede divisie speelt. Veenstra noemt het een supermooie uitdaging. Wat doet het met je als er in je naaste omgeving iemand vermoord wordt? Voor de meeste mensen is het nauwelijks voor te stellen. Voor Edwin van Schaik werd het 5 jaar geleden waarheid. Zijn vader, Kees van Schaik, kwam om het leven bij een ripdeal in Rilland. En nog altijd kampt hij met de gevolgen van die traumatische gebeurtenis. De 65-jarige man die gistermiddag dood werd gevonden in Rilland is door een misdrijf om het leven gekomen. 17 jaar cel voor de 3 mannelijke daders en 12 jaar cel voor de vrouwelijke dader. Dat zijn de straffen van de Middelburgse rechtbank voor de Rillandse roofmoord. Het heeft op heel veel fronten heeft het ons leven veranderd. En dat zit hem op een paar verschillende dingen. Voornamelijk natuurlijk op een stukje mentaal stuk, persoonlijk. We hebben er een behoorlijke burn-out aan opgelopen. Het zit hem een stukje in een heel onveilig gevoel. Ja, en uiteindelijk ook baan kwijtgeraakt, omdat je toch met een grote burn-out zit. Contracten die niet verlengd werden. Dus door de jaren heen heeft dat behoorlijk wat impact gehad. Edwin liep een trauma op door de schokkende dingen die hij meemaakte. Zo moest hij zijn eigen vader identificeren. Dat is heel zwaar geweest. Dat is echt ontzettend confronterend geweest. En als ik daaraan terugdenk, ik ben echt in shock geweest van hoe dat ik hem aan heb getroffen. En dan hadden ze hem al opgeknapt, om het zo maar te zeggen. Dat hij enigszins nog acceptabel eruit zag. Maar daarna krijg je de sleutel van het huis. En dan zeggen ze, oké, hier is de sleutel van het huis. En het huis moet ook leeg. Maar daar tref je alles aan zoals het achter is gelaten. Dus alles zit onder de bloedsporen, onder de vlekken. Dat mag je allemaal zelf opruimen. Dat mag je allemaal zelf van de muur afboenen en toestanden en doen. Dus dat is wel heel heftig geweest. Hoewel het mentaal nu stukken beter gaat, blijven financiële problemen hem achtervolgen. Net voordat zijn vader werd vermoord, kocht Edwin een opknapwoning. Het idee was om vooral zelf te gaan klussen, maar dat liep anders. We hadden in eerste instantie een budget bedacht waarin we alles makkelijk zouden kunnen doen. Ja, dat budget is heel snel opgegaan, omdat we natuurlijk heel veel partijen erbij zijn gaan halen. Je zit ineens in een moordonderzoek. Je moet zelf ook naar de politie toe, je wordt verhoord. De recherche heeft allerlei afspraken met je slachtofferhulp, komt hier naartoe. Ja, en dan beginnen de rechtszaken. Ja, en ondertussen moet je ook wel kunnen wonen. Als slachtoffer en nabestaande probeert Edwin aanspraak te maken op verschillende fondsen voor de geleden schade. Maar doordat er een hennepplantage gevonden werd in de woning van zijn vader en er dus criminaliteit in het spel was, worden deze verzoeken afgewezen. Omdat hij een hersenbeschadiging had vanuit een ongeluk dat hij in 1982 heeft opgelopen, had hij een kritiek- en oordeelstoornis. Nou, daar hebben een aantal mensen heel erg handig misbruik van gemaakt. En in eerste instantie werd er zelfs nog gezegd van, je vader heeft zich willens en wetens daarin gelaten. Aan de hand van allerlei doktersverklaringen kon ik aantonen dat dat dus niet zo was. Want ik zeg, ja, hij heeft hersenletsel gehad, kritiek- en oordeelstoornis. Nou ja, ze achten dat onvoldoende bewezen. Dus kan je daar niks op verhalen. Edwin raapt alle moed bij elkaar en besluit een inzamelingsactie te starten. Doel is om €40.000 op te halen om eindelijk de kluswoning af te krijgen. Dat is best een hele drempel geweest. Zeker omdat je ook toch eigenlijk gaat vragen aan mensen geld gaat vragen. Maar als je dan hier in je huis rondloopt en eigenlijk als je dan constant ziet, dat is nog niet af, dat is nog niet klaar, dit moet nog. Je wil rust op een gegeven moment. Je wil ook op een gegeven moment kunnen zeggen, oké, nu zijn we klaar. Maar we kunnen ook focussen op verwerken en echt afronden. Russische schepen blijven voorlopig welkom in de havens van Vlissingen, Terneuzen en Gent. Havenbedrijf Noord Seaport zegt dat ze geen eigen beleid voert en alleen de sancties opvolgt die Europa en nationale overheden opleggen vanwege de oorlog in Oekraïne. Ruim 10% van het totaal aantal schepen dat aanmeert bij Noord Seaport komt uit Rusland. De ruilwinkel in Goes bestaat vandaag precies 15 jaar. In de winkel betaal je niet met geld, maar met ruilspullen. En dat concept is uitgegroeid tot een groot succes. Het is wel een stuk drukker geworden dan in het begin. Dus ja, daar moet je wel even aan wennen, zeg maar. Want vroeger had je echt een paar klanten op een dag en nu is het echt gewoon druk.
Het is enorm uitgegroeid en daar zijn we ook heel erg trots op natuurlijk. Het jubileum wordt gevierd met, hoe kan het ook anders, een grote ruilactie. Een tas met cameraspullen moet geruild worden voor iets groters. En dat item wordt uiteindelijk geveild voor het goede doel. Ik hoop een caravan of een auto, maar of dat gaat lukken, ja, dat moeten we zien. Poppodium De Spot in Middelburg bezint zich op de toekomst. Een onafhankelijk bureau gaat een businessplan maken om te bekijken wat er nodig is voor een solide toekomst. Want het poppodium is uit zijn jasje gegroeid. 15 jaar geleden begonnen we hier met knutselclubjes en jongerenavonden. En ondertussen is De Spot onderdeel van het landelijke popcircuit. De clubtours van ook grotere namen. Allerlei Nederlandse bands komen langs bij De Spot. Dus we zijn ondertussen niet meer weg te denken uit Middelburg, Zeeland, Nederland. Alleen aan de onderkant, dus eigenlijk in het fundament, onze organisatie, ja, dat is niet passend meer bij de rol die we nu innemen. Jullie hebben in feite de groei niet bij kunnen houden met het aantal mensen waarmee je werkt. Klopt. We werken met 6 mensen en allemaal parttimers. In totaal nog net geen 3 FTE. En daar met een bevlogen team zijn we het allemaal aangegaan en hebben we de kansen gegrepen. Omdat we allemaal, we houden van live muziek. We vinden Middelburg een toffe stad. En we vinden dat die stad een poppodium verdient. Voor de toekomst is het nodig dat er wat gaat gebeuren, dat er wordt gekeken van hoe gaan jullie het organiseren. Ja. Want op deze manier gaan jullie het niet volhouden? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Nee, deze jas is echt te klein geworden. Dat voelen we al jaren, dat het wringt. Voor een solide toekomst wil De Spot zich ook gaan richten op andere cultuuruitingen. Zoals bijvoorbeeld schilderkunst of andere zaken. Dus meer dan popmuziek alleen. En ook betaalde krachten, die moeten erbij komen om het in de toekomst te kunnen doen. Dat is natuurlijk de basis. Hè. We komen nu echt mankracht tekort. Dus die FTE's, die versterking van het team, is heel belangrijk om überhaupt te kunnen functioneren als popzaal. En de organisatiestructuur, hoe gaan we die inrichten? En dat willen we allemaal laten onderzoeken door een onafhankelijk bureau. En gelukkig is er een motie ingediend vanuit de fracties. En die is goedgekeurd, dus het onderzoek gaat er komen. Wordt even dromen over 5 jaar. Zitten jullie dan nog hier? Over 5 jaar zitten we nog wel hier. Maar met een gezond, stevig team. Met een goed fundament om een popzaal voor Middelburg, Zeeland, zelfs buiten Zeeland, goed te kunnen draaien. Zonnig vandaag, al bleef het boven Zeeuws-Vlaanderen nog een tijd bewolkt. Het werd 9 tot 12 graden. Morgen opnieuw een zonnige dag, maar dan wel een stukje warmer dan vandaag. Dus dat is een lekker vooruitzicht. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond.